De legislatuur van het Vlaams parlement zit er bijna op. N-VA, CD&V en OpenVLD vormden samen tussen 2014 en 2019 de meerderheid in de koepelzaal. Samen met Matthias Diependalen, fractieleider van N-VA, maakt Joris van der Poorten het rapport op van de leden van het Vlaams parlement, de regering en hun beleid. In de aanloop naar de verkiezingen praat ik met de 6 fractieleiders van de partij die vertegenwoordigd zijn in het Vlaams parlement. Mijn gast vandaag is Matthias Diependalen van de N-VA. Dag, meneer Diependalen. Hallo. Ja, een terugblik op de afgelopen legislatuur. Dan moeten we beginnen in 2014. Hè. En voor het eerst komt een Vlaams nationalist aan het hoofd van een Vlaamse regering, dan nog wel de stichter van uw partij, Geert Bourgeois. Is er dan sprake van euforie op dat moment bij jullie? Ja, wij waren uiteraard heel tevreden, maar het zat ook wel in de lijn van de verwachtingen. Hè. We waren al een tijdje, sinds 2010, de grootste partij in Vlaanderen, de grootste partij in België zelfs. En langs de Vlaamse kant is er nog altijd de gewoonte dat die dan ook de minister-president levert. Dus in die zin was dat... Ook wat symboliek kan natuurlijk wel tellen. Absoluut, ja, absoluut. Ik denk dat een heel mooie zaak was dat we die post konden claimen. Ja. En ja. Ik denk ook dat het een succes geweest is trouwens. Ja, waren de verwachtingen hoog gespannen? Ja, u heeft het al een beetje aan, hè. Dus het was een succes. Waren de verwachtingen hoog gespannen en heeft hij ze ingelost dan? Absoluut, maar de verwachtingen waren zeker hoog gespannen. En ik denk ook dat we zeer veel gedaan hebben. Ik denk dat we bestuursmatig heel wat zaken in gang gezet hebben. Heel wat dingen gekeerd die moesten gekeerd worden. Maar als je nu natuurlijk vraagt of er geen problemen meer zijn, hebben we alles kunnen doen? Dat natuurlijk ook niet. Ik wou het in eerste instantie hebben over Geert Bourgeois natuurlijk, ja. Die minister-president wordt. Heeft hij de verwachtingen ingelost? Want ja, je hoort wel eens her en her zeggen in rapporten die verschijnen, het was wel goed, maar goed, nuchter, droog, ja. Zakelijk, een beetje saai. Mocht het geen klein beetje meer zijn? Qua perceptie en zo ben ik het daarmee eens. Voor alle duidelijkheid, ik denk, we moeten daar niet flauw over doen. Geert is niet de showman, dat is niet de in de perceptie is dat eerder de boekhouder. Hè. Daar heb ik ook zelf geen probleem mee. Maar dat betekent niet dat hij geen goede bestuurder is. En daar ben ik wel van overtuigd. Hij heeft zijn ploeg effectief aangespoord om hervormingen door te voeren. En dat is ook gebeurd. Zowel door onze eigen ministers als door de ministers van de coalitiepartners zijn er echt wel grote stenen in die rivier verlegd. En dat is onder leiding van Geert Bourgeois geweest. Ja, Geert heeft minder die envergure om een smoel te geven aan die regering. Dat klopt inderdaad. Maar voor mij is dat ondergeschikt. Ja, maar je hoort wel eens zeggen, ja, die Vlaamse regering, dat Vlaams parlement, dat blijft nog altijd een beetje in de schaduw staan van het federale niveau. Ben je het daarmee eens? Ja, en dat heeft natuurlijk veel te maken met de thema's. Hè. Dat heeft te maken met die veiligheid, niet zozeer migratie, met de figuur. Ik denk het niet alleen. Nee. Bijvoorbeeld als het gaat over onderwijs, dan is het natuurlijk het Vlaams parlement dat het voortouw neemt. Dus het gaat voornamelijk over de thema's. Mm-hmm. Als het gaat over welzijn, gehandicaptenzorg en dergelijke meer, wordt er wel meer naar het Vlaams niveau gekeken. Maar de zaken die de mensen op straat het meest bezighouden zijn nog altijd migratie, veiligheid en ga zo maar door. En dat zijn voornamelijk de federale thema's, sociale zekerheid, pensioenen. De echte grote instrumenten om uw samenleving vorm te geven, zitten nog altijd op Vlaams niveau. Ja, het heeft dus meer daarmee te maken, zegt u, eerder dan dat boekhoudersimago, karakter van het Vlaams parlement. Ik denk voor een groot deel wel, want ik herhaal nog een keer, eerst en vooral, Geert Bourgeois is voor mij een van de meest integere politici die er de laatste tientallen jaren hebben rondgelopen. Hij is een heel correcte man, is heel plichtsbewust en heeft zijn taak de laatste jaren volgens mij zeer correct uitgevoerd. Ja, maar ik ben het ermee eens dat hij inderdaad, dat showgehalte heeft hij niet, maar dat betekent niet, het besturen heeft hij wel degelijk goed gedaan. Hij had veel oog voor economie, die draait op volle toeren, lees je her en der. De begroting is op orde, de Vlaamse export doet het goed. Staat op recordhoogte. Flanders Investment and Trade is een behoorlijk performante organisatie. En als het ging over het opvangen van de gevolgen van een eventuele Brexit, ja, dan heeft hij het voortouw genomen. Mag ik dat dan als een erfenis beschouwen? Dat economische wat hij heeft gerealiseerd? Absoluut, hij heeft het allemaal opgenoemd. Het zijn allemaal verwezenlijkingen. En het is nog maar een deel van de verwezenlijkingen die hij gedaan heeft. En die zijn inderdaad zijn verdiensten. En we hebben dat allemaal kunnen doen. Trouwens, ook het investeringspeil in Vlaanderen is gestegen de laatste jaren. Daar hebben we echt een kentering gemaakt, want de laatste tientallen jaren was alleen maar aan het dalen. Je bedoelt buitenlandse investeerders die hier zijn? Nee, niet alleen. Ook overheidsinvesteringen. Ja. Dus infrastructuur in scholenbouw en dergelijke meer is ook gestegen. Daar gaan we het straks zeker over hebben, omdat er natuurlijk eerst bespaard is om die investeringen mogelijk te maken. Maar nog even bij Geert Bourgeois. Een uitspraak van hem. De betonstop is het instrument bij uitstek tegen klimaatverandering.
Maar het parlement, waar u dan deel van uitmaakt, heeft die 4 decreten die die betonstop moeten mogelijk maken, ja, niet meer gestemd zal voor een volgende legislatuur zijn. Is dat toch een beetje een smet op het blazoen, een mislukking misschien? Inderdaad, ik heb het er juist gezegd. Hè. Hebben we alles kunnen doen wat we wouden doen? Nee. Er is zeker nog werk op de plank voor de komende jaren. Maar ook wat betreft die betonstop, de ideeën liggen op tafel. De grote lijnen zijn wel uitgewerkt en zijn goedgekeurd. En daar bestaat ook een zeer grote consensus over. Dus het zal in elk geval gemakkelijker zijn voor de volgende regering om daar effectief werk van te maken. Maar een kritiek ook van de Raad van State. Ik ben zelf ook een jurist. Ja, inderdaad. Maar dat gaan we moeten uitklaren. Hè. We hebben nu de politieke doelstellingen die zijn gezet. We weten waar we naartoe willen. Het zal nu werk zijn om die effectief te gaan uitvoeren binnen dat zeer strikte juridische kader. Maar dat is, het feit dat die politieke grote lijnen al op tafel liggen, dat zal het werk van de volgende regering op zijn minst al een stuk vergemakkelijken. Er moet niet herbegonnen worden van een wit blad. Men kan voortborduren op wat er nu al ligt. Daar ben ik van overtuigd, ja. Waarmee ik ook niet gezegd heb dat er geen moeilijke keuzes niet meer moeten gemaakt worden. Hè. Dat zal elke regering trouwens zijn. Ja. Nu, wat die betonstop betreft, ik hoor de oppositie zeggen, ja, als het ging over de boskaart bijvoorbeeld, dan heeft Geert Bourgeois dat dossier naar zich toegetrokken. Waarom heeft hij dat niet gedaan met die betonstop? Er zijn juridische obstakels. Hij is een jurist op zijn kabinet. Heeft er wellicht nog een paar rondlopen. Waarom heeft hij dat niet gedaan? Of is het jammer dat het niet gebeurd is? Bij de boskaart was het natuurlijk zo dat er informatie verspreid werd die voor individuele mensen foute informatie trouwens was in heel wat gevallen en die tot zeer veel ongerustheid hebben geleid. Dat was bij de betonstop nog niet het geval. Hè. Daar gaat het om een regelgevend kader dat moet uitgewerkt worden en dat inderdaad juridisch nog op punt moet gesteld worden. Dus het gaat om twee totaal verschillende zaken. Ik weet het, maar het gaat over het principe natuurlijk. Hè. In het ene geval trekt hij het dossier naar zich toe, in het andere geval laat hij het op zijn beloop. Nee, maar het ging hem net. Het principe is verschillend in die zin dat er bij de boskaart waren er individuele mensen die geraakt waren in hun eigendomsrecht. En daar zat natuurlijk de reden om dat terug te trekken en duidelijkheid te verschaffen aan die mensen. En dat is nog niet het geval bij de betonstop. Daar is het een regelgevend kader waar nog geen onmiddellijke of individuele rechten, subjectieve rechten uit af te leiden zijn. Oké, maar los van die vaststelling... En dat is een heel groot verschil. Oké, maar los van die vaststelling had hij het niet naar zich kunnen toetrekken? Ik denk dat het de komende jaren sowieso... Nee, ik denk het niet voor alle duidelijkheid. Je kan hier ook geen knip en haastwerk van maken. Hè. Je kan hier niet even rap die juridische bezwaren die er zijn, die inderdaad verregaand waren van de Raad van State, dat moet grondig doorzocht worden. Dus dat zomaar even op zijn bureau te nemen en dat te herwerken en de volgende dag opnieuw te lanceren, dat was niet haalbaar. Zeker, en dat is trouwens het belangrijkste, dit zijn echt hervormingen die heel diepgaand zijn. Hier gaan we niet alleen maar een rimpeling op het wateroppervlakte doen, maar gaan we echt de loop van de rivier verleggen. En dat betekent dat je steun nodig hebt in de samenleving en dus zeker ook dat je dat grondig moet doorpraten met de coalitiepartners. En dat moest hier nog gebeuren. Door die opmerking van maar de Raad die decreten van State, waren toch wel klaar. Maar door die opmerking van de Raad van State moest daar nog doorgewerkt worden, moesten die zaken nog doorgepraat worden. En daarvoor was de tijd te kort. Ja, inderdaad, dat denk ik wel. En zeker in aanloop naar de verkiezingen, we moeten daar niet flauw over doen, is dat altijd moeilijker om dergelijke grote hervormingen nog vorm te geven. Ja, en zeker in een periode dat klimaat zo prominent aanwezig absoluut, is in het absoluut. Nieuws en de minister-president zegt, dit is ons antwoord op de klimaatproblematiek. Is het dan jammer voor hem dat het niet meer gelukt is? Ja, inderdaad. Ik had veel liever gezien dat vroeger gedaan was. Hè. Wij hebben er ook altijd naar gepleit. Je kan verschillende vragen van de collega's uit mijn fractie in het Vlaams parlement hier opvragen, waarbij dat we regelmatig gevraagd hebben hoe het stond met die voortgang. Trouwens, ook met betrekking tot die boskaart en dergelijke meer. Maar er is daar veel te lang mee gedraald. Dat heeft te lang aangesleept. En dan moet je ook niet denken dat je in de laatste rechte lijn plotseling alles nog kan rechttrekken. Hè. Want dan krijg je juridisch brolwerk. En dan ben je beter dat je het... Ik hoor van verschillende partijen overigens ook zeggen, we kunnen eigenlijk wel verder werken op wat vandaag op tafel ligt. Nu dat er zoveel auto's rondrijden is evenmin goed voor het klimaat. Een kwart van de CO2-uitstoot is het gevolg van het verkeer natuurlijk. De Vlaamse minister van Mobiliteit, Ben Weitz, die heeft het rekeningrijden afgevoerd. Zijn dat dan geen zaken die dat eindrapport van de regering toch een beetje besmeuren? Ja, maar zoals gezegd, niet alles hebben we kunnen doen wat we wouden doen. Maar met betrekking tot het rekeningrijden is natuurlijk een beetje een ander verhaal. Wij hadden de intentie om daar binnen een zeer duidelijk kader de bodem, de funderingen van te leggen. En dat is gevraagd aan een studiebureau. Maar wij hadden het zou beslissingsrijp worden gemaakt. We hadden zeer duidelijk aangegeven wat dat de voorwaarden waren. En een van de belangrijkste voorwaarden was dat het niet meer zou mogen gaan kosten voor die mensen die de baan opgaan. Zeker voor de werkende mensen die elke dag gewoon werkverkeer met de wagen moeten doen, zou het niet meer mogen gaan kosten. Dat is aan een studiebureau gevraagd om dat uit te werken, om daar alle verschillende opties op tafel te leggen.
Heel jammer, en ik betreur dat ten zeerste, zijn er lekken gebeurd vanuit dat studiebureau, of van waar dan ook, het maakt mij niet uit, die tot een gigantische ongerustheid en tot heel wat desinformatie gezorgd hebben. Ja, als je dat natuurlijk werkt, dat het niet meer mogelijk is om een normaal debat te hebben over dat thema, ja, dan moet je natuurlijk zeer duidelijk ingrijpen en moesten we die ongerustheid wegnemen. Dus voor ons is dat rekeningrijden inderdaad geen optie meer. Maar goed, ongerustheid wegnemen kan je toch doen door te communiceren? Ja, dan moet je weten waar je naartoe wil. En dat was in dit geval niet het geval. We wouden net gaan kijken wat dat de verschillende opties waren om die keuzes te maken. Dan kan je dus nog altijd naar die opties kijken? Nee. Als je nog voordat die opties uitgetekend zijn, al ongerustheid hebt bij de mensen dat men overal zou gevolgd worden met de gsm, dat men tot 10 keer meer zou moeten gaan betalen om de baan op te gaan, ja, nee, dat heb je niet, want die opties zijn niet duidelijk. Je kan alleen maar die ongerustheid wegnemen door duidelijkheid te verschaffen. Wat houdt u tegen om die duidelijkheid te verschaffen? Net wat ik zei, dat die opties nog niet uitgetekend waren. Dus we konden die keuzes nog niet maken omdat die studie nog niet rond was. Er was geen kant-en-klare studie. Hè? Er waren onderdelen uit die studies gelekt. En dat was natuurlijk, in mijn ogen, is dat doelbewust met de intentie geweest om ongerustheid te zaaien. En dan gaat natuurlijk uw draagvlak verdwijnt als sneeuw voor de zon. Ja, en dan was het niet meer mogelijk om daar nog mee verder te gaan. Ik ga het nog één keer proberen. Wacht tot de studie dan volledig klaar is en neem een beslissing. Ik ben volledig eens, maar dat is juist het punt. Men heeft een deel van die studie gelekt en dat deel heeft ongerustheid gezaaid. En daardoor is op het... dat moment kan je niet de juiste keuzes maken, omdat de rest natuurlijk nog niet uitgewerkt is. Er is heel veel geïnvesteerd in mobiliteit. Dat ontkent ook niemand. Ik heb de minister ook vaak horen zeggen, ik wil de automobilist niet bestraffen, ik wil hem verleiden. Om zijn auto te laten staan en een alternatief te zoeken. Nu, de files, ja, die zijn langer dan ooit. Dat verleiden is dan blijkbaar nog niet voldoende gelukt. We zien nu het laatste jaar juist een beetje een daling van de file zwaarste. Maar inderdaad, er zijn nog altijd te veel files, daar zijn we het over eens. Dat zal inderdaad nog een zware opdracht zijn om dat te doen. En het grootste probleem in mijn ogen, en ik ben een nagenoeg dagelijks gebruik ik het openbaar vervoer, en het grootste probleem is dan nog altijd het feit dat we de grote lijnen, de grote assen, die bediend worden door de NMBS, dat we die te weinig kunnen laten aansluiten op het net van de lijn. Daar zit te veel spagaat op. En daarom denk ik dat het belangrijk is... En de inspanning moet van twee kanten komen, van de NMBS en van de lijn? En voornamelijk van de NMBS natuurlijk. Hè. Daar moeten de grootste investeringen gebeuren, denk ik. Ook bij de lijn. Hè. Ook bij de lijn moet er verder gewerkt worden met het nieuwe systeem van basisbereikbaarheid die we ingevoerd hebben. Dus dat we effectief zorgen naar die verschillende niveaus met de vervoersregio's. Ik heb daar heel goede hoop op. Dat we ook de lokale besturen meer inspraak gaan geven. Maar ik ben er eigenlijk van overtuigd dat uw bloeddoorstroming zal pas lukken als je die grote slagaders, als je die ten volle kan laten werken. En dat zal afhangen van de NMBS. Ja, nogthans, die aansluiting is inderdaad belangrijk, maar we lezen toch dat uit de tevredenheidsenquête van de lijn, ja, reizigers klagen over de netheid van de bussen, de stiptheid van de bussen, het feit dat ze op hun applicatie, op hun smartphone niet eens kunnen achterhalen of de bus op tijd komt of niet. Het ticketsysteem en zo, ik herken volledig dat ook daar nog heel wat werk aan de winkel is, absoluut. Is er niet te veel bespaard dan, maar, toch? Dat denk ik niet, want voor alle duidelijkheid, er is bespaard op de werkingsmiddelen, maar niet op de investeringsmiddelen. Dus er is wel degelijk extra geïnvesteerd in de lijn. Heeft dat geen impact op de dienstverlening? De laatste jaren, maar op de werkingsmiddelen. Maar wat is het nut van lege bussen te laten rondrijden. Er is vooral daar naar gekeken. Ikzelf, vlak aan mijn deur is er een belbus. Ik woon daar ondertussen sinds november 9 jaar, of 8 jaar sinds november. Ik denk dat ik nog geen 2 keer in al die tijd daar een bus heb zien stoppen, een belbus heb zien stoppen. Als je dan weet dat per reiziger dat systeem meer dan €20 kost, ja, dan weet je dat dat kosten op het sterfhuis zijn. En daar mocht in bespaard worden, daar heb ik geen enkel probleem om dat toe te geven. Is op vlak van mobiliteit het ontwarren van de Oosterveelknoop de grootste realisering? Absoluut, dat is zeker een grote realisatie. Hè. Antwerpen is nog altijd, zowel economisch als qua mobiliteit, het kloppend hart van Vlaanderen. Dat we dat losgetrokken hebben en dat die werken nu effectief ook bezig zijn. Hè. Die zijn in uitvoering. Dat lijkt mij een van de grootste verwezenlijkingen. Ondertussen is het toch 20, 25 jaar dat we met dat dossier bezig zijn. Dus ik denk dat dat echt wel... Ja, een mooie pluim op de hoed. Ja, want goed, Oosterveel, investeringen in fietspaden, terugdringen van het aantal verkeersdoden, dat is allemaal gerealiseerd, dat ontkent ook niemand. Is het dan niet jammer dat een dossier als rekeningrijder dat dan in de schaduw zet? Maar ik ben blij dat u eigenlijk verwijst ook naar de verkeersdoden, want mocht u vragen wat is het mooiste dossier dat gelukt is de voorbije jaren, dan zou het waarschijnlijk dat zijn op het gebied van mobiliteit, nog meer dan Oosterveel. Elk verkeersslachtoffer is nog natuurlijk één te veel, maar dat we daar effectief die stappen vooruitgezet hebben en dat we het onder de 200 per jaar hebben kunnen krijgen, is echt wel een mooie verwezenlijking.
Kilometerrijden, ja. Weet u, het staat in de schaduw, ja, hè, vraag ik me dan af. Ja, maar u kijkt natuurlijk alleen maar naar dat ene middel. Ik denk dat het jammer is dat we die files niet hebben kunnen oplossen. En we gaan nu moeten kijken hoe dat we daar wel iets kunnen aan doen de komende jaren. Wij hebben zo gezorgd dat er extra geïnvesteerd is in infrastructuur. We gaan moeten zien hoe dat rendeert de komende jaren. Ja, minder auto's, ja, verhoogt de veiligheid voor de zwakke weggebruikers natuurlijk, hè. Ja, maar dat hangt van zeer veel zaken af. Hè. Voor alle duidelijkheid, dat hangt echt niet alleen af van het feit dat je minder of meer auto's hebt. Je moet ook zorgen dat die infrastructuur veilig is. Dat ook de mensen aangemaand worden om zich aan verkeersregels te houden en dergelijke meer. Ja. Dus heel die mentaliteit moet er ook wat bijgestuurd worden. We hadden het over de economie die goed draait. De minister met een VOCA verleden, Filip Muiters, die kreeg ook goede punten in de rapporten die enkele media hebben opgemaakt. Maar we lezen en horen dat hij ermee stopt. Ja, inderdaad. Dat is een keuze van Filip. Ik kan er alleen maar stop dan met een goed rapport. Ik kan er alleen maar waardering voor hebben. Ik denk dat Filip ook op gebied van arbeidsmarkt, economie en zeker op gebied van innovatie, dat we daar de laatste jaren echt wel stappen vooruit gezet hebben. Ik herinner me nog de eerste legislatuur dat ik in het Vlaams parlement zat. Dat was Ingrid Lieten, minister van Innovatie. En dan hebben we 5 jaar lang over dezelfde zaken gediscussieerd. Dat was dan over het feit dat we er niet in slaagden om onze innovaties te vermarkten. Dat we een veel te ingewikkeld innovatielandschap hadden. En al die verschillende thema's hebben 5 jaar lang de discussies gedomineerd in de commissie. Ik heb gemerkt dat sinds Filip minister is... Is dat, ja, de eerste jaren is daar nog over gepraat geweest, maar dan zijn al die hervormingen in uitvoering gegaan. En de laatste jaren is daar eigenlijk, ik denk over alle partijen, ook bij de oppositie, een consensus dat heel goed hervormd is. Ja, heeft natuurlijk kunnen investeren omdat het geld er was na enkele jaren besparen in het begin van de legislatuur. Ik ben er helemaal mee eens. We hebben bij de start van de voorbije legislatuur een heel duidelijke keuze gemaakt en dat is 500 miljoen extra in welzijn en 500 miljoen extra in innovatie. Dat waren voor mij persoonlijk de twee grote pijlers van de voorbije regering. En ik vond dat zelf een zeer goede keuze. Waarom? Omdat je daarmee heel mooi aantoont dat die investeringen in innovatie zorgen net voor de betaalbaarheid van je welzijn. Dus om in die beide net 500 miljoen te investeren, is een mooie zaak. Nu, dat 500 miljoen naar innovatie. Bij innovatie zeker gaat het niet alleen om centen die je erin steekt. Hè. Natuurlijk is dat belangrijk. En we gaan daarbij, schuiven we dichter en dichter op, bij die 3% de Lissabon-doelstellingen die we moeten halen. Dus daar komen we echt wel in de buurt. Ja, dat was een afspraak van begin de jaren 2000. Mm-hmm. Maar daar komen we heel hard in de buurt. Maar het gaat niet alleen daarom. Hè. Je wil ook dat die euro ook efficiënt geïnvesteerd wordt. En daar zijn de hervormingen van Filip, die Filip de laatste jaren gedaan heeft, echt wel cruciaal bij geweest. Ja, investeren in welzijn. Moest het dan gebeuren dat de Vlaamse sociale bescherming, die bijkomende verzekering bovenop de federale sociale zekerheid, 2 keer zo duur worden? Ik denk het wel, ja. Dat systeem, ik herinner me nu niet meer, het is een tijdje geleden dat ik het dossier heb gelezen, maar het was toch 10, 15 jaar geleden dat eerste bedrag was ingevoerd. Dan is goed, je investeert 500 miljoen, maar tegelijkertijd maak je het ook duurder. Maar dat is juist het punt. Dat is een verzekeringsprincipe natuurlijk. Hè. Je betaalt een bijdrage, je betaalt een premie, maar daarvoor krijg je ook die zorgen terug. Dat is maar de logica zelf. Gaat de overheid niet kunnen zeggen, wij nemen dat op ons? Ja, van waar denkt u dat het geld van de overheid komt? U zegt net, ja, oké. Okay. Dat komt natuurlijk ook van de Vlamingen. En daar zat net het systeem. Ik heb het over die 500 miljoen natuurlijk. Gaat daarvoor een stuk kunnen gebruiken? Het is een verzekeringspremie die je betaalt. En dat betekent als je die 10, 15 jaar, misschien zelfs langer, ik durf het niet van buiten zeggen, als je die 10, 15 jaar niet aanpast, is dat niet abnormaal dat die inderdaad verhoogt na verloop van tijd. Maar dat betekent ook, we hebben ook de zorgverlening verhoogd. Hè. Dus je krijgt er ook meer voor in de plaats. Dus in die zin lijkt me dat een correct systeem. Ik wil terugkeren naar Filip Muiters, cijfers van Eurostat, de dienststatistiek van de Europese Unie, hebben onlangs aangetoond. De werkloosheidsgraad bedraagt in Vlaanderen 3,4%. Het is nog nooit zo laag geweest. Jullie hebben steeds gezegd, werken is de beste manier om uit de armoede te geraken. Daar bent u nog steeds van overtuigd? Absoluut, daar ben ik eigenlijk van overtuigd. Het is fantastisch nieuws. Enerzijds dat inderdaad dus de werkloosheid het laagst is sinds de metingen begonnen zijn. Anderzijds geeft dat weer andere uitdagingen. Hè. We zitten echt met een krapte op de arbeidsmarkt. Het laatste cijfer van vorige maand of 2 maand geleden was 144.000 vacatures in Vlaanderen, die zeer moeilijk ingevuld geraken. Dat is natuurlijk een heel nieuwe uitdaging, die ook druk legt op onze economie. Hè. Als ondernemingen er niet in slagen om de juiste arbeidskrachten aan te leggen, dat is even goed problematisch. Als die werkloosheid nog nooit zo laag is geweest, als met andere woorden nog nooit zoveel mensen hebben gewerkt,
En het is een middel om uit de armoede te geraken. Waarom is die dan niet verder gedaald? Ja, maar dan die armoede bedoel ik? Absoluut. Maar eerst en vooral, er zijn verschillende cijfers over de armoede. En het cijfer waar u naar verwijst, dat is inderdaad gestegen, maar dat is ook niet zo onlogisch. Dan moet je weten hoe die armoedecijfers tot stand komen. En dat, het cijfer waar u naar verwijst... Ik klink natuurlijk 60... aan het werken, hè, waarvan jullie zeggen, ja. Dat is de beste garantie tegen armoede. Ja, absoluut. Ja. En hoe wordt dat cijfer berekend? Dat is 60% van het mediaaninkomen. Maar als dat mediaaninkomen, dankzij de extra jobs die we gecreëerd hebben, natuurlijk gestegen is, dan is dat ook niet abnormaal dat die groep vergroot is, want die 60% stijgt dan ook mee omhoog. Dus in die zin is er inderdaad, ja, door de speling van die cijfers, is er een stijging. Maar dat terzijde, sowieso ben ik ervan overtuigd, er is nog armoede in Vlaanderen en die moet worden aangepakt. En ik blijf ervan overtuigd dat de beste manier om die aan te pakken, is mensen richting een job sturen. Ik heb er in de commissie ook altijd bij gezegd, ik ben er heilig van overtuigd dat er ook een deel mensen zijn die we niet aan die job gaan helpen. Maar die moeten we op een andere manier in een zorgtraject krijgen. En ook daar zijn de voorbije legislatuur wel degelijk stappen vooruit gezet. Om een voorbeeld te geven, in de sociale economie hebben we niet bespaard. Dat is een van de weinige sectoren waar we inderdaad op geen enkele manier ook maar een euro minder hebben uitgegeven de voorbije vijf jaar. Het is ook lastiger om daar marktprincipes toe te passen natuurlijk. Hè? Ja, inderdaad, dat is een beetje een ander systeem natuurlijk, hè, dat klopt. Maar vanuit de overheid is er niet bespaard en dat is het punt dat ik wil maken. Maar we moeten ook blijven inzetten natuurlijk op die zorg. Waarom ik over die armoede begin natuurlijk, is omdat uw partijgenoot minister Goemans beloofde, ik ga de kinderarmoede halveren. Dat is niet gelukt, dat blijft hangen, hè, zo'n uitspraak. Inderdaad. Ja, dat is niet gelukt, we moeten daar niet flauw over doen. Maar dat betekent niet dat we geen inspanningen gedaan hebben. Dat betekent niet dat we de voorbije jaren geen instrumenten ingezet hebben om daar wel degelijk wel iets aan te doen. En ik ben ervan ook van overtuigd dat we daar op de goede weg zijn. Bijvoorbeeld met de hervorming van de kinderbijslag. Er wordt een beetje meewarig over gedaan, maar als je 1% van die 10 of 15% kan afdoen, dan is dat wel degelijk over tienduizenden mensen die daarmee geholpen zijn. Er is wel een indexprong aan vooraf gegaan. Pardon? Er is wel een indexprong aan vooraf gegaan. Ja, maar die is terug geïnvesteerd, hè? Die is teruggekomen. Dus we hebben inderdaad bij de start daar een indexsprong gedaan, maar die is nadien er terug bijgekomen. Dus daar is een nuloperatie geweest. Was het nodig om de huurwaarborg op te trekken? Dat denk ik wel. Ja, je moet daar goed evenwicht voor zien tussen de huurders enerzijds en de verhuurders anderzijds. En trouwens, dat is niet een maatregel die op zich staat. Dat maakt deel uit van een veel groter geheel. Onder andere ook het huurwaarborgfonds dat is opgericht. Dus voor de mensen die het nodig hebben, is daar ook dat fonds dat er moet voor zorgen dat die dit al opslaan. Of dat na de 3 maanden huurwaarborg, dat geen probleem mag zijn. Oké. Het parlement dan? Uw fractie die is nog nooit zo groot geweest als vandaag. U bent daar dan de fractievoorzitter van. Viel het mee om het allemaal onder controle te houden? Ik moet eerlijk zeggen, eigenlijk wel. Ik had 5 jaar geleden had ik daar meer schrik van. Maar al bij al is dat heel vlot gelopen. En ik moet daar natuurlijk mijn collega's voor bedanken. Want dat is natuurlijk een gegeven. Hè. Elk politicus wil zich tonen. Dat betekent natuurlijk, als je met zeer veel bent, dan is de ruimte waarop dat je kan tonen, is dan veel kleiner. Maar ik denk dat die samenwerking bij ons heel vlot verlopen is. Er is echt wel talent komen bovendrijven ook. Dus in die zin ben ik al bij al heel tevreden van de voorbije jaar. Wie heeft u verrast? Het is zeer gevaarlijk om daar namen te zeggen. Ja, u zei talent is komen bovendrijven vandaag. Ja, absoluut. Maar ik denk dat het Nieuwsblad daar wel voor verschillende mensen... Ik wil over het Nieuwsblad beginnen. U kreeg een bijzonder goede score voor uw werk. De maximumscore, 5 op 5. Enkel u en Björn Joska van Groen hebben die gekregen. Het zou een open deur intrappen als ik u nu vraag van dat doet wellicht plezier. Uiteraard doet dat plezier. Maar in diezelfde krant haalt amper de helft van uw fractie een voldoende. Ja, inderdaad, maar dat is het punt dat ik juist wil maken. Hè. Dus het Nieuwsblad heeft daar enkele mensen van uitgehaald en dat klopt ook wel een deel. Ik denk ook dat er bij de floppers, zoals zij het heten, ja, zaten waarschijnlijk wel een paar terecht. En niet alleen van mijn fractie, maar ook anderen. Maar ook enkele niet terecht, voor alle duidelijkheid. En dat is een beetje het vervelende. Als parlementslid bestaat een beetje de idee dat je pas geslaagd bent als je getoond hebt, als je veel naar buiten komt. Maar er is ook heel wat werk achter de schermen dat gebeurt. Men heeft deze keer wel meer gedaan dan gewoon vragen opgeteld en interpellaties opgeteld. Ja, men is gaan praten met iedereen, absoluut. Maar dat is natuurlijk een waardering door de collega's. Ik weet in elk geval dat mijn waardering voor sommige van de mensen uit mijn fractie zou er toch anders uitgezien hebben. Maar goed, zelfs al zou het iets minder zijn, amper de helft... Neem nu dat het een derde zal zijn, dat is toch te weinig. Dit is een voltijdse bezigheid, toch? Nee, ik denk dat het ongeveer tegelijk is met het gemiddelde van de rest van de fractie. Dus daar zat geen verschil op. Hè? Goed, uw partijgenoot Jan Peumans, de parlementsvoorzitter, die heeft toch af en toe wel kritiek, hè, op onder meer de aanwezigheid. De letterlijke aanwezigheid, maar soms ook de figuurlijke aanwezigheid. Men is er wel, maar niet in de geest, want men zit te tokkelen op zijn gsm, zegt hij. Heeft hij daar toch niet een beetje gelijk in? Maar u zegt dat de helft van mijn fractie bij een onvoldoende heeft, maar u vergeet te vermelden dat 4 van de 5 beste
ook uit mijn fractie kwam. Dus in die zin denk ik wel dat we het hier niet slecht gedaan hebben. Jan was daar trouwens zelf bij. Ik begrijp Jan zijn frustratie daar maar ten dele, in alle eerlijkheid. Want ik ben ervan overtuigd dat het overgrote meerderheid van de mensen die hier zitten wel degelijk hard werken. Dat ze wel degelijk heel hard met hun werk bezig zijn. Ik begrijp ook dat dat voor de mensen thuis soms verwarrend is om te zien dat er niet iedereen aanwezig is in die plenaire. En ik kan u verzekeren dat ik in mijn fractie er altijd op gehamerd heb om zoveel mogelijk aanwezig te zijn in die plenaire. Maar daar onmiddellijk uit afleiden dat men niets doet en dat men niet aan het werk is, dat is ook fout. Ja, maar voor een goed begrip, Peumans heeft het ook over de aanwezigheid in de commissies. Ja, hij vertelt het verhaal in de krant. Daar, ik kom een commissie binnen met 3 professoren en er zitten 5 parlementsleden. Maar ook daar, om je een voorbeeld te geven, wij hebben 6 leden in de commissie, effectieve leden in de commissie onderwijs en nog een keer 6 plaatsvervangende leden. Dat betekent eigenlijk in totaal 12. Maar laat ons zeggen dat het alleen maar over die 6 effectieve gaat. Die moeten volledig onderwijs opvolgen. Bij Groen bijvoorbeeld is maar 1 iemand, die heeft volledig onderwijs. Wij hebben iemand voor het kleuteronderwijs, iemand voor het basisonderwijs, iemand voor het secundair onderwijs, iemand voor het hoger onderwijs en dan heb je nog volwassenonderwijs, moet je dat nog gaan zoeken. Als dat dan natuurlijk gaat over 1 thema, ik zeg nu maar iets over het kleuteronderwijs, ja, dan is iemand die bezig is met het hoger onderwijs, die kan daar gaan zitten en luisteren, dat zal ongetwijfeld zeer interessant zijn, maar die kan ook nuttig werk doen ergens anders. Dus je hoeft niet altijd aanwezig te zijn in een commissie om nuttig werk te doen. De kracht van het getal in dit geval. Het eerder gaat over de kracht van de perceptie. En die begrijp ik voor alle duidelijkheid. En dat is zeer jammer. Ik begrijp dat heel goed, dat die perceptie daar eigenlijk fout zit. En dat men op die manier de idee krijgt dat parlementsleden niet werken. Maar daaruit afleiden dat parlementsleden niet werken, tegen dat idee verzet ik mij. Dat mag u gerust doen. Ja. Jan Peumans gaat weg. Gaat u hem missen? In een zekere zin wel, ja. Maar bij Jan is natuurlijk altijd, ik heb altijd de taak gehad om de belangen van mijn fractie te verdedigen. En Jan heeft de belangen van het volledige parlement en dus van alle fracties moeten verdedigen. In die zin hebben we ook wel onze discussies gehad. Maar ik heb altijd een zeer grote waardering gehad voor Jan en voor de manier waarop dat hij die rol vervulde. Ja, ook vanuit de oppositie hoor je zulke dingen. Absoluut, hè? Omdat absoluut. Hij hun rechten altijd gerespecteerd heeft. Zeker wel. Goed, we gaan zien wie hem gaat opvolgen. Maar eerst verkiezingen. Bedankt in elk geval voor dit gesprek. Matthias Diepenhalen van de N-VA. En uw beste kijker, bedankt om op ons af te stemmen. Graag tot een volgende keer.